In Os is donderdag op 91-jarige leeftijd Max de Winter overleden. De wetenschapper was in 1962 een van de ontwikkelaars van de organonpil. Daarmee verwierf zijn werkgever wereldfaam. 35 jaar werkte de Winter bij het farmaceutische bedrijf. De Ossenaren Jaap Lakenman en Johan Juurlink zijn twee mensen waarmee de Winter tijdens zijn carrière te maken kreeg. Ik ben er eerlijk gezegd niet door geschokt, want ik wist dat hij oud en niet meer zo vitaal was. Aan de andere kant, ik zal hem wel missen. Onze relatie gaat terug naar 1969, toen ik als jong scheikundige bij Organon kwam en hij mijn eerste baas werd. En vanaf de eerste dag eigenlijk was ik ontzettend onder de indruk van hem, van zijn wijsheid, zijn beminnelijkheid, zijn geweldige ervaring, zijn geweldige creativiteit qua vakkundigheid. De Winter werd in april 2002 benoemd tot ridder in de Orde van Oranje-Nassau. Het TV-journaal schonk hier destijds aandacht aan. Door de enorme bescheidenheid van de man is eigenlijk pas op later in zijn leven ontdekt hoe belangrijk hij internationaal en nationaal is voor de gemeenschap en voor zijn bedrijf. En wat voor verleden hij heeft en hoezeer hij zich heeft ingezet voor de Joodse gemeenschap. En meestal is het zo dat als iets, mag ik het zo zeggen, te laat wordt ontdekt, dat de onderscheiding dan eigenlijk niet meer wordt gegeven. Maar dit is zo'n bijzondere man, zo'n bijzondere verdienste, dat ondanks dat we het zo laat hebben ontdekt, dat het toch gelukt is om die onderscheiding aan hem uit te reiken. En hij verdient het meer dan wie dan ook. Ja, redder. Ik moet een soort harnas gaan dragen, of niet? Hoort er niet bij, volgens mij. Hoort er niet bij. Wordt niet bijgeleverd. Jammer. Zowel Jaap Lakenman als Johan Juurlink vinden dat met Max de Winter een persoon met een belangrijke betekenis voor de gemeente Os is heen gegaan. Een geweldig mens qua karakter. Open, relativerend, nooit op de voorgrond tredend. Een heel merkwaardige zin die ik tegenkwam toen ik me voorbereidde op het gesprek is: een mens is pas vergeten als zijn naam vergeten is. De naam Max de Winter zal ik tot mijn laatste seconde bij me hebben. Komende zondag wordt Max de Winter begraven op de Joodse begraafplaats in Os.